Hij doet het wel, ja, hij doet het wel, hè? Ja. Nou, ik hier straks een heel verhaal, ik kan niet de camera net doen, maar welkom in de Westereen. Ik ben nog aan het filmen hier en er is ook een man die zijn hoenen aan het uitleiden hier. Goeiedag meneer, je komt in de Westereen? Ja, ja. Ja, je bent echt een Westereender? Al zondag hier. Al zondag hier? Ja. We gaan nooit eens oors in de Westereen? Nee. Wat is er nog zo mooi in de Westereen? Kun je hem in de uit lezen? Ja. Je gaat hier alles, hè? Dan ga je alles. Nou, je houdt wel ik ermee, wat ik graag hou. Wat mag je ook graag gaan dan? Oh, zwembad. Zwembad, ja, check. Ja, we kunnen mooi te keuren. Keuren, ja, natuur. Hek. Fietsen, we kunnen overal heen. Fietsen, tramieren. Ja, geweldig hier. Ja. En de mentaliteit, daarmee je wel. Oh, de mentaliteit, ja. Hoe zo'n jou de Westereen de mentaliteit op schil willen? Ja, die zei je wel denken, hè? Ja? Nou, wat denk je jou hiervan dan? Waarvan? Nou, dat ik je nou een filmpje ben, hè? Ja, daarom, dat ik praat ook nog met jou. Dus Ja, dat ja. is geweldig. Ja, ja, dat is Dan ben je gewoon genau die rollers net. Maar ja, dan ben je nog te zien. Ja? Je bent dan in een squallen. Heb je nog tips? Heb je nog tips? Als je nog in de Westereen bent, wat mag je dan zoeken gaan? Ja. Nee, Nee? dat zou ik zo net doen. Zeg ik wel. Oké. Dat zei ik Vooral, je wel. gaat hier, hè? Ja, gelukkig wel. Hey? Ja, het zit hier net hier, dan weet ik het best. Nee jongen, dan ben je net blij. Nee, hè? Nee, nee. Hey, jongen, ben er maar wel wat vrouw die om je heen gaan. Je komt hier voor een gezelligheid, maar je belooft een vrouw. Oh, Doen je? Donja. D-O-N-J-A. Donja. Donja, hey Donja. Ja, Donja. Donja. Zij ze hier. Donja is zij ze hier. Donja is zij hier. Ja. Wat is het nou voor hoen dan? Want Ja, dat weet ik niet, joh. je weet net wat voor hoen het is? Nee, jongen, daar ga je doen. Gewoon leven hoen, hoop ik. Ja, dat is een leeuwhondje. Oké. Nou, het beste. Ja, dat ben we hier, dus, hè, vanuit de Westereen, vlak bij de zwemmer. Goeiedag meneer. Goeiedag. Je ben ik in een paard? Ik ben even op de paard, ja. Ja? Even zijn. Even zien. Waar Even hebben we zoen dan? Want je komt net, ja. Je komt uit Ik ben de vestiging, ik kom van Kalmersweg, van Oerdrieven. van Kalmersweg, hoe drie is het? Ja. En dan kom je... Die hebben rug. Oké, dat is een aparte route dan, hè? Nee, waarom? Mooi, Ja, door dat de weet natuur heen. Wat was nog normaal? Nee, we waren van de natuur? Ja. Oh. Oké. Oh, denk aan mevrouw. Je bent echt natuurmens. Maar je moet waarom in Kalmersweg dadelijk? Ja, we gaan naar deze waar we daar. Wie die oude... Oh nee, dit is... Nee. Oh. Die had er misschien wel bij, maar... Nee. Oh, maar wat hij niet... Je alleen maar fiets, dan ben je naar het west? Nee, even fietsen, hè? Even fiets. Ja, op een elektrische fiets. Ja, best. Ja, dat klopt. Bij ons ook. Fiets dat wel een beetje goed, maar klopt. Ja, wel. Ja, ik weet het niet. Ik fiets wel. Als je er bent, dan is het nooit makkelijker. Oké. Hé? Ja, dat weet ik. Ja, ik ben... ik ga het nooit niet. Oké, maar... heb je nog plannen voor jongen? Nee. Nee? Nee. Net ben je naar de kroeg in Kalmersweg, naar de Café de Prins. Nee. Ja, vlakbij, hè? Ja, ja. Ik zeg altijd maar zo, in Kalmersweg is al tilbij. Ja, nou, dit is dat. Ja. Nou, wel, maar ik zei je... Als het nooit in het warm is, dan kan je nooit 1 minuut naar de warm. Nou ja, het was zo, hè. Kalmersweg is natuurlijk een traditioneel lintdorp. Ja. Dat je aan de ene kant van Ja. Kalmersweg wezen, maar dan je binnen aan de andere kant, nou, dan ben je toch in onderwijs. Ja, dan gaat het wel een paar kilometer, ja. Ja. Zeker, Dat hè. komt van Verkleester af. Nou, dat was er een, ja. Ja. Nou, dan moet ik nog verder, hè? Jo. Even wachten, want ik... Ja, zo haasten. Drok, joh. Is het druk? Ja, hier wel, ja. Dat denk ik maar om. Een ongeluk zit in een klein hoekje. Deze die wacht je van even op en dan... Nou, hoi! Ja, mensen, in de Westereen. Dit is mijn vlag voor de Westereen. Ik had even ik had razende druk, maar je ding hartstikke druk, jongen. Ik kan het haast net bijhouden. Dus vandaar een wat kwattere filmpje. Of kwart filmpje, het is nog een kwart filmpje. Maar in elk geval vind je het een leuk filmpje. Door even Tom kom hieronder, vind ik leuk. En abonneer je ook even op mijn kanaal. Want ik gewoon trouw mijn filmpjes maken. Dus ik had nou misschien een beetje druk, dus het is misschien wat rustiger. Maar uiteindelijk komen daar nog volle, fijnere, mooie, vette movies. Dat je me dan van genietje kennen. Dankjewel.